De Kast bestiet 30 jaar en viert dat met een concert in Amsterdam. Maar de band die juist nog even op het vertrouwde Glamour Beach Festival. Ja, Glamour is fantastisch. Natuurlijk, daar lezen heel wat herinneringen voor u. Wij zijn hier ooit begonnen met dit festival. In 1998 met de Glamour Arena heette het toen nog. En toen hadden we een tijdje netwerk Glamour en toen hadden oorjongens het al weer oppakt hier in Lemmer zelf, ondernemers en zo. Dus het is een heel mooi festival waar we heel graag staan. In AVA's Live wil de band uitpakken met gastoptredens van onder andere Arjen Lubach, maar vooral ik met oude hits die het voor mooie herinneringen zwaartje matten. Ik denk dat er aardig wat momenten wijzen zullen van Piekenvel. Het is echt een reuniegevoel. Hè? En dat haast met alle reunieën van de just mensen waarom die is heel lang net jongen haast. Die eerst muziek waarom was lang net jet haast. Ja, er komen direct alweer herinneringen boven en gevoelens. Dus ik denk dat er een soort Piekenvel moment in zit. Als jongen en van de Kast, een optreden van de Kast, word ik altijd gelukkig. En ik hoop de fans ook. De fans binnen Grutsk op de Kast, hoewel net elke niet begrijpt waarom het jubileumconcert net in Friesland is. Eigenlijk hier in Friesland wezen man. En net aan de andere kant van Oosterdik. Dat hier wel aan deze kant kent, in Tiaanviertel kennen. Of in het Abel Enstra stadion. Wat vonden jullie van de Kast? Geweldig. Ouderwets leuk. Ouderwets, fantastisch. Dus we beginnen een jubileumtour, want straks bestaan ze 30 jaar. Echt waar? Ja. Ben je zeker? Echt waar? 30 jaar? Nou, dat is ook wel op een gegeven moment afgelopen, hè? Ja. De Just wil dat ziet wat ouder wordt, maar hij staat nog te springen op het tribune of wie drinkt nog met 30. Dus ik bedoel, ja, dat is fantastisch. Het jubileumconcert van de Kast is op 14 december.